Het is woensdag 14 juni. Welkom bij Rijnmond Nieuws. Rechter haalt deel van Rotterdamse milieuzone onderuit. 10 jaar cel en TBS voor dood van krantenbezorgster. En kudu valt giraf aan in Diergaarde Blijdorp. De weersverwachting voor morgen. In de ochtend loopt de temperatuur snel op tot maximaal 27 graden. Maar in de middag koelt het af en kan er een regen- of onweersbui vallen. Later opklaringen en dan is het zo'n 19 graden. De rechter heeft een streep gehaald door het Rotterdamse beleid om oude benzineauto's te weren uit het centrum. Auto's van voor 1992 mogen gewoon weer de milieuzone in. Volgens de rechter kan Rotterdam niet goed aantonen dat deze voertuigen verantwoordelijk zijn voor de vervuiling. Blije gezichten bij de Stichting Rotterdamse Klassiekers. 2 jaar lang hebben zij gestreden tegen de invoering van de milieuzone. Het besluit van de rechtbank is dan ook een grote overwinning. Het staat er. We hebben gewonnen. Hoe voelt dat? Ja, kippenvel. Kijk maar. Heb je het weer? Dus ja, dat is wel een euforie. Dat is echt fantastisch. Het heeft een hoop grijze haren opgeleverd en... Ja, voor heel veel mensen ook heel veel stress, heel veel ellende, heel veel kosten. Mensen hebben een andere auto moeten kopen, mensen hebben ontheffingen moeten kopen. Het is bevrijdend. Ik mag gewoon weer komen met mijn auto waar ik wil dat ik heen ga. En hoe viert u dat? Door dus te zwaaien naar de camera en de zone weer in te rijden, al toeterend om te laten zien van hey, ik mag er weer in, ik ben weer vrij. Wout Roks heeft er een dubbel gevoel bij. Hij maakte gebruik van de sloopregeling. Er hadden ze een oude benzineauto dus in voor een nieuwere diesel. Dit is nu een diesel uit 2001. Die is ervoor in de plaats gekomen. En die rijdt 1 op 13 op diesel. En de Panda deed 1 op 17, 1 op 19 op benzine. Dus nee, hier is het milieu niet bij gebaat. En ik ben wel mijn auto kwijt. Het voelde toen onevenredig en nu is er wat redelijkheid terug, maar het is te laat. Onduidelijk is wat er gaat gebeuren met de boetes die zijn uitgedeeld aan automobilisten die zich niet aan de milieuzone hielden. Oudere dieselauto's mogen van de rechtbank nog wel worden geweerd uit de stad. De stichting heeft al met al geen goed woord over voor de verantwoordelijk wethouder van de gemeente Rotterdam, Pex Langenberg. Deze wethouder probeert een heleboel, voert eerst uit en denkt dan na. Dan zeggen wij van, wij hebben ook nagedacht, ga lekker terug naar Leiden en geef Rotterdam weer terug aan de Rotterdammers. Vanaf vandaag voel ik me weer thuis in Rotterdam. Ja, wethouder Langenberg heeft laten weten dat hij overweegt in hoger beroep te gaan tegen de uitspraak. 10 jaar cel en TBS met dwangverpleging. Dat is de straf die de rechtbank oplegt voor het doodsteken van de Schiedamse krantenbezorgster Anita van Dijk. De 30-jarige verdachte is volgens de rechtbank extreem gevaarlijk. Van Dijk reed op 13 mei vorig jaar haar krantenwijk in Rotterdam-West. Op de bestuurssingel werd ze aangevallen en neergestoken. Een week later overleed ze in het ziekenhuis. Verdachte Biko M. heeft zijn betrokkenheid altijd ontkend. Maar volgens de rechter is er voldoende bewijs tegen hem. Zo zat zijn DNA op het slachtoffer. Rechtbankverslaggever Paul Verspeek is op de redactie. Paul, 10 jaar cel en TBS met dwangverpleging. Een zware straf, hè? Ja, zeker. De rechter weegt daarin mee dat deze man in het verleden ook gewelddadig is geweest. Ook een mes gebruikte tegen familieleden, tegen verpleegkundigen. En zich toen heeft geweigerd te laten behandelen. Terwijl, zegt de rechter, tot duidelijk is dat deze man een chronische psychotische stoornis heeft. Extreem gevaarlijk is die niet alleen een celstraf nodig, maar ook daarna nog een zeer langdurige behandeling in de TBS-kliniek. Ja, hoe reageerde de familie op, van het slachtoffer op de uitspraak? Ja, die waren met dit vonnis tevreden. Het kwam ook helemaal overeen met wat justitie had geëist. 2 weken geleden verliep de zitting nogal emotioneel. Hè. Een van de zoons probeerde toen de verdachte te belagen. Nou, die verdachte was er vandaag niet. Typeert de man misschien ook wel dat hij nergens aan heeft willen meewerken. En ook geen tekst en uitleg heeft willen geven waarom die Anita van Dijk heeft doodgestoken. En de rechter zei dat nemen u zeer kwalijk. Want daardoor zal het voor de verwerking, als dat al mogelijk is voor de familie, voor de nabestaanden, nog eens extra moeilijk zijn. Paul Verspeek, dankjewel. De metro rijdt vanaf volgend jaar in het weekend een uur langer. Op vrijdag en zaterdagnacht rijdt de metro tot 2 uur 's nachts. Het gaat om een proef waarvoor de gemeente 7 ton uittrekt. Voor de nachtelijke ritten in het weekend bestaat veel belangstelling.
Nu trekt de laatste metro in het weekend bijna 2 keer zoveel reizigers als door de week. Rotterdam maakt ook een eind aan het betaald parkeren bij PNR-stations. Vanaf 3 juli is het parkeren bij Kralingse Zoom, Alexander en Slingen gratis. En straks, giraf in Diergaarde-Blijdorp krijgt een pak rammel van een antiloper. Wat zo hard. Ja, geschokte bezoekers dus, zometeen meer. Dank voor dank, dat denken 32 bewoners van een pand aan de Rotterdamse Teilingerstraat. Ooit namen ze de gemeente werk uit handen door het pand op eigen kosten op te knappen en te beheren. Nu wil de gemeente hun pareltje verkopen. Wij laten zien dat je voor hele bescheiden huren heel goed kan wonen. En in plaats dat wij een lintje krijgen, worden wij gestraft op deze manier. En zeggen ze van lever het maar weer in. Het zelfbeheer van dit pand in Rotterdam-Noord begint in de jaren 90 als de woningcorporatie het rijp voor de sloop verklaart. In die periode hebben we dit huis en nog 7 andere hebben we gekraakt. Die stonden al dichtgetimmerd omdat ze het wilden slopen. En toen hebben we er eerst een deskundige bij gehaald en gekeken. En die zeiden, nou, dat is eigenlijk helemaal niet nodig. En toen hebben we 7 panden, hebben we bewoners voorgezocht. En toen zijn er weer mensen in komen wonen. Een kluspand, avant la lettre. Ja, ja. Wij zeiden van, kijk, wij kunnen met die huurinkomsten kunnen het best zelf. En we denken dat het mogelijk is om die woningen gewoon nog jarenlang goed te bewonen. En dat zelf onderhouden van de woningen lukt al ruim 25 jaar. Een paar jaar geleden hebben de bewoners zelfs funderingsherstel uit laten voeren. En dat werd toegejuicht door de toenmalige wethouder Karrekoes. We hebben dus in 25 jaar van de huur zoveel geld bij elkaar gespaard dat we 6 ton uitgegeven hebben voor een nieuwe fundering. En daardoor hoeft het niet meer gesloopt te worden. En nu het pand in goede staat is, wil de gemeente het verkopen. De bewoners voelen zich bekocht. Nou, ontzettend asociaal. Want die huizen die zijn nog in goede staat. Ja, dat vind ik onbegrijpelijk, want we hebben dit allemaal ontzettend goed geregeld. De rechter moet zich buigen over deze zaak. De bewoners vinden dat ze het gelijk aan hun zijde hebben, omdat het contract voorschrijft dat ze er mogen blijven wonen zolang de boel niet instort. Ja, en wij zorgen ervoor dat het veilig is en dan mogen we doorgaan met bewonen. Dus jullie denken een sterke zaak voor de rechter te hebben? Ja, wij hopen absoluut dat de rechter het met ons eens is dat de gemeente het contract niet stop kan zetten. Ja, de gemeente zegt lopende de rechtszaak niet te willen reageren. Hommeles in Diergaarde-Blijdorp. Daar ging Nico de Koedoe op de vuist met Banio de giraf. De knappe langnek werd minutenlang achterna gezeten door de jaloerse Nico, omdat hij dacht dat Banio zijn vriendinnetje wilde inpikken. Ze bijgehaald en nou ja, toen bleek dat hij wat oppervlakkige wondjes had. Want ja, onze koedoebok heeft doppen op zijn horens. Dat betekent ook dat hij hem niet heel erg kan verwonden. Hij moet weg, hij moet weg, hij moet weg. Wat is er nou precies gebeurd? Waarschijnlijk omdat een van zijn vrouwen op dit moment bronstig is. En ja, daar wordt hij nogal opgewonden van. En dan valt hij andere mannen aan. En in dit geval ja, onze giraffe Hengst. Wat voor wat? Dus het ging om de seks? Het is maar hoe je het bekijkt. Dus het was een beetje een macho dingetje. Eigenlijk was het een beetje een macho dingetje. Hij wou even laten zien van ik ben hier de baas en de vrouwtjes van mij. Dat denken wij. Nico staat nu even niet bij de giraffen. We hebben hem even apart gezet. Zodat hij geen ruzie meer kan maken met onze giraffen. Hoe is Nico nou eindelijk weggehaald bij Banio? Nou, de verzorger was gelukkig snel ter plekke. En hij heeft Nico geroepen. Toen kwam hij naar hem toe en toen heeft hij hem met de hele familie eventjes in een apart verblijf gezet. Zo van, hey Nico, kom eens hier, doe eens even normaal. Ja, eigenlijk wel. En zo keert de rust weer in Blijdorp. Haringliefhebbers stonden vanmorgen alweer te popelen, want hij is er weer, de Hollandse Nieuwe. En of hij lekker vet, romig en zilt is, dat zocht Wout bij de Hoekse Vishandel in Hoek van Holland. Een juweeltje voor het keeltje en een genotje voor het stortje. Kees Hofland is 74 jaar en heeft al heel wat jaar doorgebracht achter de viskraam. Ja, ik ben met een haar in mijn hand geboren, zeg ik altijd. Ik kom zelf uit Scheveningen vandaan. Mijn ouders, mijn vader liep met zo'n haringkar. Liep hij dus van Scheveningen af naar de Haagse vis uit te venten. En dan kwam hij 's middags weer terug. Dan mijn moeder ging zijn bakfiets schoonmaken en dan weer een nieuwe voorraad in die car. En dan... Je bent er echt mee opgegroeid? Ja, ik ben er echt mee opgevoed, ja. Dus over de haring van dit jaar kan Kees best iets zinnigs zeggen. Ze zijn lekker vet,
blank, mals en niet zout. Bij de kraam komen de mensen al de hele ochtend af en aan. Ja, ongelooflijk super. Lekker. Ja, ja super. Ja. Heerlijk. Oh, of er een engeltje op de tong zit. Hij is echt voortreffelijk. Een kleine kanttekening is wel de prijs. Want een Hollandse nieuwe kost al snel meer dan 2 euro. Hartstikke lekker, maar het is ook duur natuurlijk. Ja. Het is hartstikke duur. Ja. Maar, ja. Maar is het het waard? Ik vind het wel, ja. Ja, ik vind het wel hoor. Ik vind het wel hoor. Je eet er wel een paar meer als ze goedkoper zijn. Toch zijn ze bij Kees niet aan te slepen. En hoeveel haring heeft u al schoongemaakt in uw leven? Nou, moet je van, ik zou wel per miljoen wezen, denk ik. Ja, dat denk ik wel, want ik heb zoveel haren schoongemaakt. Ik zou niet weten. Een paar miljoen, denkt u wel? Ik denk het wel. Leefbaar Rotterdam gaat samenwerken met Forum voor Democratie van Thierry Baudet. De partijen willen de krachten op rechts bundelen en elkaar steunen bij verkiezingen. En het lijkt ons heel goed om juist niet alleen elkaars campagnes te versterken, maar ook met elkaar die inhoudelijke versterking te zoeken. Hè? Dus voor een gekozen burgemeester, voor meer gemeentelijke autonomie, voor beschermen van de Nederlandse waarden. Law and order zijn belangrijke overeenkomsten. Er zullen ook wel verschillen zijn. Maar waarom zou je elkaar beconcurreren of naast elkaar bezig zijn als je het zo met elkaar eens bent? Dus wij voelen ons heel senang bij die alliantie. Dus een landelijke samenwerking met Forum voor Democratie. Ja, Geert Wilders heeft gelijk getwitterd. Zo samen tegen Wilders. De angst regeert bij meneer Eertmans, maar het zal hem niet helpen. De PVV gaat Rotterdam veroveren. Ja, dat is de ironie van Wilders. Die doet het natuurlijk vaker. Ik heb hem al eerder gezegd, ieder zijn stijl. Dat is niet mijn stijl. Ik sta open voor Wilders en dat heb ik al eerder gezegd. Wij kunnen prima samenwerken, hebben we altijd gedaan. Leef Rotterdam is anders dan de PVV. Maar als hij in deze stad meedoet, heb ik gezegd, ik heb er zin aan. Kom maar, we gaan een eerlijke strijd leveren met de verkiezingen. Maar ik ben heel erg op zoek naar samenwerking. Dus ik vind alles van je afschoppen als van gelijkgezinden, vind ik niet zo verstandig. Verslaafd zijn aan je smartphone. Er wordt vaak lacherig over gedaan, maar voor Iris Klaversma is de lol eraf. Ze werd er chagrijnig van, had minder sociale contacten en presteerde slecht op school. Om van haar verslaving af te komen, zocht ze hulp. Maar ze vond nergens gehoor. Over een verslaving moet je praten, vindt Iris Klaversma. En dus probeert ze midden op de Rotterdamse lijnbaan een zelfhulpgroep op te starten. Zelf kan ze goed praten over haar probleem, want in een blog legt ze de afgelopen maand haar verslaving vast. Ik voel me echt heel kut. Ik ben zeker nog steeds verslaafd. Dat duurt nog wel even, want dat moet je geleidelijk afbouwen. Je kan niet zomaar je telefoon wegleggen. Want een telefoon zorgt er ook voor dat je, dat noemen ze dopamine. Dat is eigenlijk een geluksgevoel en dat kan je niet zomaar wegleggen. Want ja, bij mij gebeurt dat ik word dan onrustig bijvoorbeeld. Dus ik moet dat geleidelijk afbouwen. Door bijvoorbeeld, heb ik nu afgesproken met mijn psycholoog, een telefoonvrije zone aan de tafel. Zo kan ik daarmee beginnen. Bij haar zelfhulpgroep loopt het niet echt storm, maar na een kwartier schuiven een paar meisjes aan. Ze willen alleen onherkenbaar in beeld. Ik heb echt last van mijn ogen en zo en hoofdpijn. Ik slaap ook heel weinig. Ik zit ook echt bijna altijd op mijn telefoon, maar ik maak mijn opdrachten en zo er niet door. En ik ben hiervoor van de school afgestuurd omdat ik er nooit was. Ik kom ook gewoon door mijn telefoon. Om van haar verslaving af te komen heeft Iris Klaversma contact met meerdere klinieken. Maar nergens vindt ze een goede behandeling. Er is één behandeling, internetverslaving, maar dat is echt gericht op het internet. Er is gewoon nog niks voor echt een smartphone. Dat is er gewoon nog niet. Ik vind dat ze gewoon een zelfhulpgroep in ieder geval al mee moeten beginnen. Dat helpt mensen gewoon. Dan laat je zien van er zijn anderen ook. Je bent niet alleen. Zoiets beginnen is al een stap. Op de sportredactie staat Frank Stout. Voor de profvoetballers uit onze regio is het vakantie. En dus reizen ze de hele wereld over. Maar sommigen vieren gewoon vakantie in Nederland, hè? Ja, Jordi Buijsen bijvoorbeeld. De geboren Ridderkerker is momenteel lekker thuis in Etten-Leur. Hij zoekt hier het mooie weer op. Omdat het in zijn huidige woonplaats Sydney momenteel winter is. Daar voetbalt hij sinds januari. En het gaat daar zo goed dat hij ook het komende jaar nog in Australië speelt. De speler links is Jordi Buijs en hij is populair bij de fans van Sydney FC. Logisch als je in een half jaar tijd de dubbel verovert. Nou, dat denk ik wel zeker. Want wie kan zeggen dat hij in 4 maanden tijd 2 schalen omhoog heeft getild. Het kampioenschap hebben we ten eerste gewonnen en ten tweede een soort play-offs.
dat ligt toch wat belangrijker daar in die competitie. En daarvan de winnaar krijgt nog een schaal. Zogeheten toilet seat heet dat. Want dat is een schaal met een cirkel vrij in het midden. Dus dat was wel een hele mooie happening, ja. In de halve finale om de toilet seat scoorde Buijs zijn enige doelpunt. Toen hij een half jaar geleden gebeld werd door Han Berger, de technisch directeur, was de keuze snel gemaakt. Na 10 jaar Eredivisie en een kort avontuur in Roemenië woont Buijs dus nu aan de andere kant van de wereld. Ja, midden in Sydney. Wel heel erg duur. Heel erg duur leven. Nou, het weer, dat is fantastisch daar. Ja, het voetbal is dat gaat in de lift. En het niveau is daar ook gewoon prima. En al met al is het denk ik een hele mooie stap geweest. Ja, er stond nog een nieuwtje over de volleybalsters van Sliedrecht Sport. Die gaan voor het eerst in de clubgeschiedenis Champions League spelen. En daarin gaan ze spelen tegen Asterix AVO uit Beveren. Dankjewel, Frank. Het Zuiderpark College in Rotterdam heeft een doorgaande weg afgesloten om een schoolplein te maken. Het gaat om een eendaags protest, want de school heeft geen eigen plein. Maar de gemeente kan die volgens het Zuiderpark College met een kleine ingreep creëren. Waar nu wordt gevoetbald en touwtje gesprongen, is het normaal een doorgaande weg. Uit protest heeft de school nu hekken geplaatst om die weg af te sluiten. 5 jaar geleden is het nieuwe gebouw hier gebouwd. Toen is dit straatje hier ontstaan, want dat bestond helemaal niet. Het bestaat eigenlijk nog steeds niet voor de gemeente. Alleen wij krijgen het niet als schoolplein, wat wij toch echt wel hard nodig hebben. Het straatje is ook niet terug te vinden op Google Maps. Docenten en leerlingen roepen daarom al jaren om de straat af te sluiten voor verkeer en er een schoolplein van te maken. Ik vind het gewoon leuk om eens een keer buiten te zitten, een zonnetje of buitenles te krijgen. Of met andere klassen samen spelen. In de kantine gaat dat niet. Kijk, de kinderen zitten in principe heel de dag binnen. In de pauze kunnen ze nu wel naar buiten. Maar dan zwerven ze door de wijk. Hebben we liever niet. We hebben geen zicht op ze. Het is onveilig. Met een schoolplein kunnen ze toch eventjes uitrazen, even de energie kwijt. En dan kunnen ze in de middag weer fijn in de les zitten. De gemeente Rotterdam werkt aan plannen voor een schoolcampus in de omgeving van het Zuiderpark College. Of dat een nieuw schoolplein oplevert, is nog niet zeker. Heb je ook niet liever dat die hekken gewoon hier maar blijven staan? Ja, eigenlijk wel, ja. Eigenlijk wel. Ja, dat is ook fijn, want dan hebben we onze eigen territorium en ja, onze eigen plek van de school. Morgen halen we de hekken wel weer weg. Dit is natuurlijk geen blijvende oplossing. We hopen wel dat we hiermee genoeg reactie richting de gemeente toe doen. Zodat er serieus en op korte termijn gepraat kan worden om er wel iets definitiefs van te maken. En zometeen 7 minuten over de Prokkelweek, waarin mensen met een verstandelijke beperking een zelfgekozen stage mogen lopen. Danny bezoekt gevangenis de Schie. Als je binnenkomt, ga je eerst plaatsnemen in de receptiecel. Ja. Die ziet er zo uit. Ja. Klein celletje. Ja. Ga maar even zitten. Daar zit hij dan. Tot straks in 7 minuten. Meer nieuws op Rijnmond.nl. Nog een prettige dag verder.